Ja, na 36 jaar is de oer. En dan, maar misschien hoeven we het ons niet veel zullen. Nou ja, en, dat zijn wel leuke dat ik. Daar ben je net zo benauwd voor. We hebben een aardige klantenkring opgebouwd in de renderieren. En ze komen uit Watten en Reeduizem en Zuiderborn. We hebben zelf telefoon uit Leeuwarden, die komen hier regelmatig. Pindasaus, dat is, ze komen hier met pan en die wil ze graag ooit vol gaan. Dan bestellen ze van tevoren even 5 liter. En dat nemen ze mooi en dat vriezen ze in. Als ze hier alle weken net komen kunnen. Dus dat is wel uniek, vind ik. Dat vragen ze me al zo vaak van hem ophouden, dan wil wij het recept graag gaan. Nee, dat is net te krijgen. Dat hou ik van mezelf. Dus de opvolger die met zijn eigen, ik hoop dat het dezelfde smaak wat maatje kan. Nou, werken goed net benauwd wijzen dat ze zonder patat komen te zitten. Want de boel is oenom. Door Henk Bakker. En die zal de zaak trots zetten. En wij draaien van vreedsneus en snoes. Maar die doet wazies en tongetjes er ook bij. Vooral in de zomer. En nou ja, die tijd zal leren of dat wordt opsmeed, ja of nee. Nou, ik zal er even ingooien. En dan komen de klanten en dan zei Jannie van Seesma, dan zei ze hetzelfde. Ja, nou ja, die mensen die vinden het lekker en die nemen regelmatig hetzelfde. En dan hoeven wij net te vragen wat er in maakt, dan weten wij dat wel. Want ja, door de renderieren, ons kent ons. Nou man, van Jim zit er ik net al de skraan uit dat je maar een beetje gaan, hè. Hoe smaakt de pindasaus? Mooi, hij is goed in, Jannie. Bij genoeg, maar ze zien. Dit gaat erin als een preek in de oudering.